We gaan een pakket solderen. 6 van deze cellen, 5000 mA in serie. Om te beginnen, ik snap het al. Ik zeg in serie, en wat denkt Apple dan? Hey Siri. Dus dan krijg ik Siri voor mijn snuffer. Ja, dat is niet de bedoeling natuurlijk. Momentje. Goed, wat ik wilde zeggen, als je begint te solderen aan lithium-ion, dan is één ding wat je in de gaten moet houden, dat je een goed soldeerstation moet hebben. Met een behoorlijke capaciteit, want als je deze te heet stookt, te heet maakt, dan is er een serieus gevaar dat ze ontbranden, ontploffen, kortsluitingen maken, etc. Ik heb gezien wat er nou gebeurt, is niet fraai, dus ik zou er ontzettend voorzichtig mee omgaan. Zorg dat je een goed station hebt of een goede soldeerstift, soldeerbout, die wel echt stroom kan leveren. Ik zou echt wel als je een soldeerbout neemt, een soldeerstift, zeg maar, dan zou ik er toch denk aan 70 watt, zoiets. Ik heb hier een soldeerstation van JBC, die kan 150 watt leveren. En als je daar een flinke punt op zet, zoals deze, dat is echt een behoorlijke grote soldeerpunt. Ja, goed, dan is het geen enkel probleem. Dan zet je hier op de onderkant je soldeerbout en direct gaat de tin vloeien. En kun je de kabel erop solderen. Dus spullen, laat ik het zo zeggen, moeten voor elkaar zijn. Ik ga niet met een goedkoop prutsboutje solderen aan deze cellen, want het is vragen om moeilijkheden. Het gaat gewoon fout. Ja, wat natuurlijk ook ontzettend belangrijk is, als je gaat solderen, doe er gewoon een drankje bij. Ik bedoel, biertje erbij, relax, niet stressen, rustig aandoen. Je moet zorgen dat je de tijd er even voor hebt. Wat ik zelf eerst altijd even doe, dat is om te zorgen dat het soldeersel een betere hechting heeft. Eventjes de achterkant en de voorkant van de cellen die je gaat solderen, even schuren. Klein beetje schuren. Door alle groefjes die er dan in het metaal ontstaan, heb je toch een betere hechting van het soldeersel. Als je dat op het spiegelgladde metaal doet, dan heb je gewoon kans. Dan heb je het keurig gesoldeerd. Dan is de soldeer keurig gevloeid. Ziet het er allemaal prachtig uit, maar als je er even een tik tegenaan geeft, dan schiet het zo los. Ik heb het meerdere malen zien gebeuren, dat het soldeerwerk op zich prima gedaan is, maar dat het toch gewoon los schiet. Dus even licht schuren aan weerskanten. Dan heb je dat risico gewoon niet. Dan kun je met een gerust hart solderen, zal het nooit losschieten. Wat ik zelf graag doe, is de cellen van tevoren fixeren, vastzetten aan elkaar, zodat die netjes op een rijtje blijven liggen en je makkelijk kan solderen aan weerskanten, zonder dat je je zorgen hoeft te maken dat het een stukje uit elkaar vandaan gesoldeerd is of scheef gesoldeerd is. Voor dat doel gebruik ik gewoon een beetje hotglue. Ik heb een prachtig mooi hotglue pistooltje, dat is deze. Voor wie nog geen hotglue pistool heeft, dit is geniaal. Dat werkt gewoon op 12 tot 15 volt. Je kan er gewoon een lipo aan hangen. En dan heb je ook op het veld de mogelijkheid om hotglue te gebruiken. Je prikt er gewoon een 4 cellen pakket in. 4 cellen pakketje eraan vast. Lampje gaat branden. Je wacht even tot hij heet wordt. En je kan ook op het veld hotglue zaken aan elkaar vastzetten. Het is toch echt geniaal. Aanrader tot het moment. Op deze manier gaan we dus alle cellen zo meteen eventjes op een rijtje leggen. En stuk voor stuk, 2 aan 2. De plus aan deze kant. Meer aan die kant, plus aan die kant, meer aan die kant enzovoort. Om en om leggen we ze neer en fixeren we ze eventjes. Ja, wat ik bij het fixeren zelf prettig vind is dat de tekst aan de juiste kant zit, aan de buitenkant. Zodat je kan zien bij alle cellen wat het type is. Dus ik leg ze zo neer en dan gewoon eventjes in het midden. Klein beetje hotglue erin. Hupsakee. Meer is niet nodig. Wordt een beetje een smeerboeltje, maar goed, dat kun je zo meteen als het gestold is, kun je dat er gewoon afvegen. Eén klein drupje in het midden, geen enkel probleem, dan zit het vast. En dan kan je het hele pakket oppakken, alsof het één geheel is. Nou, dan heb je veel meer gemak met het solderen van de uiteinden. Zo, de ene kant van de cellen zijn aan elkaar vastgemaakt met hotglue. Dan keer je voorzichtig het hele pakket om en dan ga je de andere kant. Hotglue, gewoon in het midden weer. Klein beetje hotglue ertussen. Dan zie je later helemaal niks meer van. Als er krimpkous overheen zit, dan zie je het niet meer. Zo fixeren we alles wel even aan elkaar, aan de andere kant ook. Ja, dan zit het goed vast. En dat levert ontzettend veel gemak op.
zometeen bij het solderen van de uiteinden. Hopsakee, dit laten we even afkoelen en dan gaan we solderen. Oké, terwijl de hot glue aan het afkoelen is, kunnen we hier alvast de bedrading uit gaan kiezen die we willen gaan toepassen. Nou, voor het balanceren, voor de balanceerstekkers, kun je hele dunne draadjes gebruiken. Volgens mij is dit 24 of 28 AWG, dat is ontzettend dun. Kijk, die balanceerstroompjes die zijn 1 ampère, 1,5 ampère hooguit. En dan heb je al een behoorlijk hoge balanceerstroom hoor. Dus het kan nog veel kleiner eigenlijk. Maar goed, ik heb het niet. Ik heb geen 24 AWG, maar ja, 1 klein stukje nog. Dus ik ben helaas genoodzaakt om wat dikkere te gebruiken. Dit is 18 AWG. Nou, dat is eigenlijk is dat voor het balanceren een beetje overdone. Maar goed, het is ook niet zo dik dat het niet kan. Dus waarom zou ik het niet gewoon doen? Deze pakken we dus voor de balanceeraansluitingen. En ik heb besloten dat ik voor de main leads, waar je de drone zelf op aansluit, de plus en de min van het hele pakket, is dit wel goed. Alhoewel, misschien, ik heb hier ook nog, ik denk dat het 14 AWG is. Misschien gaan we deze doen. Ik denk dat we deze gaan doen. Net ietsje dikker nog. Ja, deze gaan we doen. Ja, het is ook allemaal geen rocket science. Hè. Ik bedoel, je moet er ook niet al te moeilijk over doen. Ik bedoel, voor die main leads, voor de aansluiting op de drone kun je zeggen van, nou ja, 16 AWG, 18 AWG, 14 AWG. Weet je, het gaat allemaal wel goed. Er zit best wel een behoorlijke tolerantie in. En 14 AWG, 12 AWG, nou daar ga je met piekstromen van 100 ampère geen enkel probleem mee krijgen. Daar kun je gerust op zijn. Dus die keuze, nou ja, je kan het uitrekenen. Uiteraard kun je het uitrekenen. Er zijn tabellen die bepalen hoeveel stroom een bepaalde AWG, een bepaalde draaddikte kan weerstaan, zeg maar, zonder dat het smelt. Nou ja, voel je vrij om dat op te zoeken. En om daar echt wetenschap van te maken. Dat is prima. Ik kies 14 of 16 AWG en ik ga gewoon lekker vliegen. Ik vind het prima. We hebben een balanceerstekker nodig uiteraard. Ja, daar heb ik er gelukkig een aantal van liggen. Ik zal even kijken hoor. Voor mij richt ik hem net de verkeerde kant op. Yep. Ik heb hier een heel assortiment aan, nou ja goed, stickers. XT60, XT90, XT30, EC3, EC5, whatever. Gelukkig heb ik ook nog een aantal van die prachtige mooie balanceerkabeltjes liggen. Dus die kunnen we mooi gebruiken. Ik zoek er eentje uit met een iets langere. Ja, kijk eens. Is dit 6 cellen? Ik denk het wel. Nou goed, ik zoek hem mooi uit en die gaan we toepassen op ons pakket zometeen. Voor het solderen van de connector, van het hele pakket, de XT60, hebben we stukjes krimpkous nodig. Nou ja, nou is het de bedoeling bij die XT60 connectoren, dat wil ik toch even laten zien, ik zet even mijn camera neer. De bedoeling is bij die XT60 connectoren dat je dus een stukje krimpkous pakt, dat precies over de gouden connector heen en in de behuizing past. Dus daarmee voorkom je dus, kijk je kan zien hij schuift niet alleen over de gouden connector heen, maar hij schuift ook bij de juiste maat krimpkous, schuift hij een klein stukje in de, het is een beetje gepriegel hoor, schuift hij ook een klein stukje in de connector. Er zit een kleine ruimte in de XT60 connector, die maakt dat de krimpkous daar precies in past. Dus over de gouden bullet heen en onder de gele behuizing. Daar precies tussenin zit nu de krimpkous. Dat moet je hebben. Dan kun je een veilige verbinding maken die goed geïsoleerd is en waarmee je geen sluiting zal maken. Dus de XT60 connector hebben we liggen. De stukjes krimpkous heb ik ook liggen. Ja, ik had geen zwart meer, dus ik gebruik maar een groene voor de min. En ik heb hier een rode voor de plus. Maar ja, goed, dat maakt niet zoveel uit. Als de dikte maar goed is en als het maar goede krimpkous is, niet te dun enzovoorts, goede kwaliteit. Deze die past ook in de behuizing en over de bullet. Nou, dat is precies goed. Dus die leggen we ook vast klaar. Dan hebben we dus de XT60 connector hebben we. We hebben de balanceer kabeltjes. We hebben de balanceer stekker. En we hebben hier een stukje draad waar we de uiteindelijke XT60 connector zo meteen aan gaan solderen. Dus de materialen liggen allemaal klaar. We gaan het strippen, dus een klein stukje van de isolatie verwijderen en we gaan solderen. Als je gaat solderen, of je nou loodhoudende of niet loodhoudende tint gebruikt, maakt niet uit. Zorg voor goede ventilatie. Ik heb zelf gewoon een blowertje aangesloten op mijn voeding.
Dus die zet ik aan. Ik zet hem op 9 volt. Het is een 12 volt blowertje. 9 volt. Dan heb ik een mooi briesje over mijn soldeerwerk heen. En dan hoef ik de schadelijke dampen niet in te ademen. We gaan solderen. Dat heb ik al 10 keer gezegd, geloof ik. Maar nu gaan we het even doen. Goed, zoals ik al zei, je hebt gewoon een goed station nodig. Ik heb zelf een JBC soldeerstation. Een semi-professioneel of professioneel denk ik station. Daar heb ik verschillende punten bij. Deze heb ik hier bijvoorbeeld. Daar soldeer ik best wel AWG 12 mee. Dat moet gewoon kunnen. Dat kan ook gewoon prima. Ik heb een heel klein puntje voor het kleinere elektronica werk. Het solderen van regelaars, flight controllers, etc. Klein puntje. Ik heb er hier eentje, die is nog iets kleiner zelfs. Die is echt heel klein. Ik geloof dat deze 0,8 mm is. Maar ik heb een hele grote, zware jongen. Die je eigenlijk alleen maar gebruikt voor zeer grote oppervlakte. Zoals het solderen van zo'n pakket. Ja, dan is deze stift prima geschikt daarvoor. Dus we gaan met deze zware punt, de zwaarste zo'n beetje wel in het hele assortiment van JBC denk ik, gaan we solderen. Hoge warmtecapaciteit, dus dat betekent kort solderen, zodat de cel niet heet wordt, maar het soldeersel direct gaat vloeien. Dat is wat we willen. Nou, we steken hem erin en wachten even tot hij opwarmt. Nog één tip, als je gaat solderen is het ook ontzettend handig om zo'n soldeerrolhouder te hebben. Dan heb je je handen vrij, je trekt er gewoon een stukje uit en je kan aan het solderen slaan. Dat is het wel eventjes wat betreft de tips en trucs. Ik heb er hier eentje buiten het zicht van de camera heb ik zo'n soldeerrolhouder staan. Dus ik heb gewoon in mijn linkerhand het soldeertin en in mijn rechterhand de soldeerstift. We zorgen nogmaals voor een zo kort mogelijk contact op de lithiumcellen. Om te voorkomen dat de chemistry van binnen stuk gaat. Dus gewoon in een rustige mate. Hè, je voegt tin toe, je soldeert. Rustig heen en weer bewegen. Je houdt de stift op de cel. Je beweegt een beetje heen en weer. Voert tegelijkertijd de tin aan. Nou ja, je ziet het vloeit prachtig. Als je merkt dat het solderen meteen stolt, dan is je bout niet heet genoeg of heeft hij niet genoeg capaciteit om je cellen te solderen. Dus zorg ervoor dat je dit effect bereikt. Dat de tin gewoon keurig netjes vloeit. Zonder dat er rare dingen gebeuren, zonder dat het al stolt als je je stift erop houdt. Dit is de bedoeling. Kort, de stift erop, tegelijkertijd de tin aanvoeren en zorgen voor een mooie glimmende vertinning. Nou hoop ik dat hij blijft staan en dat doet hij. Kijk, het is natuurlijk een beetje uit balans vanwege de soldeertin die erop zit, maar hij blijft gelukkig mooi zitten. Dus ik heb mijn handen weer vrij om de andere kant ook meteen te doen. Deze maak ik even ietsje breder. Dat hij wat verder naar die kant toe gaat. Zo. Hupsakee. Ik voer best wel aardig wat tin in, zoals je ziet. Het geeft helemaal niks. Die komt ongeveer in het midden uit zometeen met stukjes draad die we gaan gebruiken om de zaak in serie te gaan solderen. Maar eerst even het voorvertinnen van de cellen. Keurig. We gaan de cellen nu in serie solderen. We hebben dus zometeen korte stukjes draad nodig. Ongeveer van deze lengte, zeg maar zo. Waarmee we de plus van de ene cel kunnen verbinden met een min van de andere cel. En dat gaat steeds zo één cel verder. Uiteindelijk heb je dan 6 cellen in serie. En met die 6 cellen in serie kun je, ja goed, vliegen uiteindelijk. We hebben korte stukjes draad nodig. Deze lengte ongeveer, want we gaan de cellen om en om met elkaar verbinden. De min van deze cel gaat aan de andere kant via de plus van deze cel naar de min van de volgende cel. Dan gaat de plus van deze cel naar de min van de volgende cel. Deze cel gaat de plus aan de onderkant naar de min van de volgende cel. Dan zitten we op cel 4. Bij cel 4 gaat de plus naar de min van de vijfde cel. Vijfde cel gaat de plus naar de min van de volgende cel. En bij de zesde cel hebben we de plus bereikt. En die gaat met een kort stukje snoer naar buiten toe. En daar gaat de X66 op. Dus we hebben sowieso ook meteen een zwarte draad nodig die van hier naar buiten gaat. En we hebben een kort stukje rode draad waarmee de plus naar buiten gaat.
Dus deze 2 stukjes draad zullen we zo meteen ook nodig hebben. En dat mag best die dikke zijn, hè? Het is 14 AWG waar ik uiteindelijk voor gekozen heb. Het is een beetje te veel eigenlijk, maar goed. Ik vind het toch wel veilig. Het gaat toch 50, 60 ampère lopen. Nou ja, 14 AWG, is wel goed. Deze 2 die knip ik zo meteen af. Daar ga ik mee beginnen. Dan heb je de min van het hele pakket. En de plus van het hele pakket. En we gaan de cellen onderling verbinden met korte stukjes draad. Dat ga ik vast eventjes prepareren. Nou, wat ik bij dit soort dikke kabels, dit is 14 AWG, meestal doe, is om het te strippen, het uiteinde van de isolatie eraf te halen, is heel simpel. Gewoon een huistuin- en keukenmesje gebruiken, een aardappelschilmesje in dit geval. Je pakt de kabel, een millimeter of 4, tussen duim en wijsvinger en dan draai je de isolatie gewoon even rond zo. Je trekt eraan en je ziet, de isolatie is keurig verwijderd. Het uiteinde pak je eventjes tussen duim en wijsvinger beet. Draait het kabeltje rond. Dan heb je een prachtig mooi uiteinde wat je zo meteen keurig kunt vertinnen. Doen we aan de andere kant ook. Eventjes tussen duim en mes ronddraaien. Eraan trekken. En de isolatie is verwijderd. Tussen duim en wijsvinger even draaien. En dit is het resultaat. Dan gaan we het vertinnen. Dat gaan we meteen even doen. Even wachten tot hij heet is. Ja, 360 graden. Eerst eventjes wat tin op de stift. Tussen de stift en de soldeerbout. Een beetje ronddraaien terwijl je gaat. En zo soldeer je het uiteinde. Doen we aan de andere kant ook. Ik ga hem even een beetje in beeld trekken. Zo. Ja, normaal doe je dat niet bovenop je pakket, maar het is even voor de camera. Hè? Hupsakee. Ja, ronddraaien. Kijk eens. De min aan de min, de plus aan de plus. Zet hem op zijn kopie. Andere kant. Nee, zo is goed. Wat we hier hebben is de min. We leggen het er gewoon bovenop. De soldeerbout erop. En daar gaat hij. Hopsakee. Dat is keurig gevloeid. Je hebt de bout er niet te lang op gehouden. Dit is een prima soldering. Deze gaat zo meteen naar buiten toe. Dan gaan we de min solderen. De plus solderen. Die gaat van hier naar buiten. En dan pak ik even een tandje, want het wordt behoorlijk heet zo'n draadje. Dat voelde ik net ook al. Ik wilde me niet laten kennen, maar het was toch wel een beetje aan de warme kant. Zo. Kijk, nu is het nog veilig, want de afzonderlijke cellen die zijn niet aan elkaar gesoldeerd. Dus de plus, nou ja, die geeft geen spanning en de min ook niet. Deze even uit de weg. Kijk. Deze gaat direct op de plus van het laatste celletje. We verhitten het geheel. Verhitten het geheel, zei ik. Kijk, zie je, nou vloeit het. Hupsakee. En klaar. Deze twee, daar gaat zometeen de XT60 connector op. Dat gaan we meteen doen, zodat we, als we de cellen onderling gaan verbinden, geen kortsluiting kunnen maken tussen de plus en de min. Nu kan het geen kwaad. Je kan gewoon de plus tegen de min houden. Geen punt, zie je. En dat komt omdat dat laat zien natuurlijk. Kijk hier. Je kan gewoon de plus en de min met elkaar verbinden. Want de cellen zijn onderling nog niet met elkaar verbonden. Dat is geen enkel probleem. Nu is het dus nog veilig. Maar zometeen als we de cellen onderling gaan verbinden. Plus min, plus min, plus min, plus min. Dan gaat hier een spanning lopen bij de laatste cel. Dat willen we niet hebben. Dus we gaan het wel even zo maken dat de XT60 aangesoldeerd is. Zodat het allemaal veilig is. Dus voor het solderen van de XT60 connectoren gebruik ik een klein soldeerhulpje. Voor een paar dollar te kopen op Banggood. Eenvoudig CNC werk. Werkt uitstekend. Daar heb ik een male XT60 connector heb ik daarin geklemd. Dan kan ik de female daar weer in klemmen. En dan kan ik keurig netjes gaan solderen. We gaan het eerst weer even vertinnen. Je houdt de bout er even tegenaan. Tegelijkertijd voer je wat soldeertin in. Zodat het geheel gaat vloeien. Klein beetje soldeertin erin. Niet te lang, want dan gaat het plastic smelten. Dat doen we aan de andere kant ook. Soldeerbout er
Gewoon ophouden zo. Ja, ik zit een beetje tegen de camera richting in te werken nu. Je ziet trouwens dat er ook mooi weggeblazen wordt. En hupsakee, dat is vertint. De binnenkant van de bus is nu gevuld met tin. Waardoor je zometeen de kabel daarin kan laten zakken. Terwijl je het zaakje verhit. En dan is de soldering is klaar. Wat we nu gaan doen is het pakket pakken. Aan het uiteinde het krimpkousje wat we geprepareerd hadden eroverheen schuiven. Dit is de min. Dus die gaat ook aan de min van de XT60 connector. We pakken hem weer even met een tangetje beet. Dan laten we hem, terwijl de soldeertien gaat vloeien, let op. Laten we gewoon de draad erin zakken. Hupsakee. En dat zit. Even stilhouden. Hop. Dan pakken we het krimpkousje. Aan de andere kant, dat schuiven we over de kabel heen. Als we hier een beetje mee wil werken. Dat zakt er precies in tussen de connector en de behuizing. Gewoon erin laten zakken zo. En op dat moment kunnen we het even gaan verhitten. Dan pak ik eventjes een brandertje. Moment. En met het brandertje verhitten we de krimpkous. Ja, dat ding dat fluit altijd als een idioot. We verhitten hem rondom. En je ziet, ik denk dat ik het wel even kan laten zien. Dat als je nu naar de binnenkant van de XT60 connector gaat kijken. Ik hoop dat die camera een beetje focust op mijn onderwerp. Dat de binnenkant. Kijk hoor. Hij focust niet zo heel dichtbij. Je kan zien dat de krimpkous aan de binnenkant van de connector de bullet, zeg maar, het gouden gedeelte helemaal beschermt voor de buitenkant. Hier kun je geen kortsluiting meer maken. En dat is de bedoeling. Gaan we daar ook meteen even doen. Dus natuurlijk eventjes een gepriegel met hoe gaan we het een en ander neerleggen. Het wordt natuurlijk wat onhandelbaar op een gegeven ogenblik. Maar zo gaat het wel. Dankzij het soldeerhulpje. We pakken hem met een tangetje beet. En we zorgen dat dit daarin. Je kan zien dat ik met mijn ene hand dus, zeg maar, het soldeerhulpje een beetje in bedwang hou. Met mijn andere hand en het tangetje. Dan heb ik de kabel in de buurt. Zo. Ja, het is even een gepriegel hoor. Zo. Dat leggen we boven op elkaar. Even verhitten. We schuiven hem weer in. Terwijl de soldeer vloeit. En dit is het. We laten hem los. Het stolt. En hij is gesoldeerd. Dan pakken we het stukje krimpkous er even beet. Het is allemaal wel even gepriegel hoor, maar goed. Hupsakee. Ook dit schuiven we er eventjes in de connector. Dat hij er echt inschuift, zeg maar zo. En dat gaan we dan ook weer verhitten met de brander. Zo. Nou, dat is veilig. Daar kunnen we geen kortsluiting meer mee maken. Dus trekken we deze eruit. Het soldeerhulpje hebben we niet meer nodig. En we hebben de XT60 connector keurig gemonteerd op de uiteinden. Dit is nu veilig, daar kan geen kortsluiting meer mee ontstaan. We kunnen nu op een veilige manier de hele zaakje in serie gaan solderen. Daar gaan we als eerste eventjes korte draadjes van maken. De bedoeling is namelijk dat deze plus naar deze min gaat en dat deze min op deze plus gesoldeerd wordt. En daar hebben we korte stukjes draad voor nodig die dezelfde stroom kunnen leveren als de main lead. Dus dat is hetzelfde type draad. AWG14 heb ik geloof ik gekozen. Ik gebruik liefst de min even ervoor. Korte stukjes draad van hier naar daar. Daar ga ik er een stuk of wat van afknippen. De uiteinden de isolatie eraf, voorsolderen en dan uiteindelijk op het pakket solderen. Dat ga ik even voorbereiden. Oké, ik heb een aantal korte stukjes draad afgeknipt. Nou, hier gaan we dus de uiteinden ook eventjes van strippen, van deze draadjes. En dat gaan we voorvertinnen, zodat we dat zometeen op ons pakket kunnen gaan solderen. Dus weer hetzelfde trucje, een mesje tussen het duim, draadje tussen de duim en het mes.
liefst. Om bloed te voorkomen, zeg maar. Aan weerskant een klein stukje eraf. Niet te gek veel. Dat de isolatie ook nog wat werk kan doen. Weer even draaien. Aan weerskanten. Dat is één. Dat doen we met de volgende ook. Tussen duim en mes. Draaien. Eraf trekken. Tussen duim en wijsvinger. Draaien. En je hebt een keurig uiteinde wat je zo meteen kan vertinnen. Dat doen we voor alle 4 de draadjes. Het is allemaal echt niet zo ingewikkeld als het lijkt. Alleen het kost allemaal even tijd. Ik ga even verder. Ik ga de uiteinden van deze draadjes vertinnen. En die kunnen we dan monteren op het pakket in wording. Oké, ik heb de draadjes ontdaan van hun isolatie. We gaan nu de uiteinden van de draadjes vertinnen. Ja, het wordt echt bloedverzingend heet. Zo'n draadje. Dus ik pak een tangetje, anders is het echt niet te doen. En ik ga met dat tangetje de uiteindes vertinnen. Daar heb je trouwens ook een best goede bout voor nodig. Zo'n draadje dat slurpt aardig wat hitte uit je soldeerbout. Dus met een goed soldeerstation is het geen enkel probleem, maar het is eventjes een beetje lastig. Je moet wel echt een goede bout hebben, dat is sowieso gewoon een aanrader voor dit soort klusjes. Dus je gooi je gamma boutje van 25 euro gewoon uit het raam. Of in de kliko. En investeer in een goed soldeerstation, want daar heb je ontzettend veel plezier van. Huppakee, de onderkant. Komt u maar meneer. Huppakee. Dat is de bedoeling. Zo prepareren we de 4 draadjes. Deze nog even doen. Net aan het begin uit het beeld te raken denk ik, maar goed. Hoppakee. Solderen. Meer is niet nodig. Hoppakee. Goed, omdat we hier met een plus beginnen, gaan we aan de andere kant van het pakket met een min verder naar de plus van het volgende pakket. Dus, wat we gaan doen, is deze min en deze plus met elkaar verbinden. Middels dat kleine stukje draad wat we net geprepareerd hebben. Nu wordt het wel een beetje lastig om het pakket stabiel te laten staan, want we hebben natuurlijk van alles en nog wat erop gesoldeerd. Dus daar ga ik eerst even wat op verzinnen. Zo, zijn die oude lipo's toch nog ergens goed voor in? Ik heb aan weerskant even een lipootje neergelegd. Dan blijft het zaakje staan. We gaan dus de min met de plus verbinden. Nou ja, dat is niet zo heel ingewikkeld verder. En dat proces dat herhalen we voor de overige cellen. Soldeerbout erop. Zorgen dat het even vloeit. En direct weer loslaten. En dan eventjes stilhouden, dat is vrij lastig. Nou, dat gaan we aan de andere kant ook doen natuurlijk. Hier. De bout erop. Zorgen dat het even vloeit. En dan direct loslaten. Meer is niet nodig. Nou ja, dit herhalen. We hebben nu de min van deze cel met de plus van die cel verbonden. Dan gaan we aan de andere kant verder. Dan hebben we weer een min die we met die plus gaan verbinden. En zo gaat het eigenlijk verder. Ik zal deze ook nog eventjes doen. Hoppakee, je vertint er even de punt van je soldeerstift. Houd hem erop. Soldeert. Deze. En daarna de volgende. Dat is gewoon even een kwestie van met een vertinde soldeerbout zorgen dat het vloeit. En dan direct loslaten. Het vloeit. En los. En zo gaan we verder. Dan pakken we de onderkant weer. Deze hebben we net gehad. Dus we gaan van hier weer naar daar. Het is eigenlijk allemaal zo simpel als wat. Hè? Deze hebben we gesoldeerd aan de vorige. Dus deze gaat naar deze. Zo. De soldeerbout even voorvertinnen. Deze solderen. Als het vloeit loslaten. Even stilhouden. Je ziet hoe mooi de rook wordt weggeblazen van de soldeerstift. Dan druk ik hem even met het tangetje een beetje aan deze. Dan kom ik weer met de soldeerstift. Zorgen dat het vloeit. Op het moment dat het vloeit, loslaten. Even wachten. En klaar. Dan zijn we er bijna. Deze. Het gaat dan op de andere kant verder met die. Het is echt zo gepiept. Tangetje erbij.
een voorvertinde soldeerbout regelen. Hupsakee. Deze met deze. Zorgen dat het even vloeit. Wanneer het vloeit, loslaten. Even wachten en klaar. En dan doen we de laatste, dat is deze. Soldeer, tip erop. Zorgen dat het vloeit. Als het vloeit, meteen loslaten. Even stilhouden. Je ziet dat het verkleurt als het stolt. Dat is nu het geval. Nou, en dan is hij eigenlijk wel klaar. Oh nee, we hebben hier aan de andere kant nog eentje. Kijk, ja, dat is de laatste. Dus ik heb er toch nog eentje nodig. Ha, die moet ik dan even prepareren. Zo, even gauw nog eentje gemaakt. Dan gaan we de laatste solderen. Ja, hierop, als het vloeit, loslaten. Oh, als het vloeit, loslaten. Even wachten, het is nog steeds aan het stollen. Ja, nou is hij klaar. Dan drukken we deze naar beneden. Pakken we de laatste. Dan hebben we het hele pakket gesoldeerd. Als het vloeit, dat doet het nu ongeveer wel. Loslaten. Even wachten tot het stolt. Dat is nu het geval. En klaar. Nu hebben we het hele pakket hebben we in serie geschakeld. We kunnen nu gaan meten aan de kant van deze stekker wat de spanning is. We gaan meten aan de uiteinden. Als het goed is moeten we nu uitkomen op pak en beet, min of meer. Zeg maar, wat zal het zijn? De cellen zullen geleverd zijn op pak en beet 3,3 volt. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 maal 3,3. Wat zal het zijn? 19. Tussen de 19 en de 20 volt. Moeten we als het goed is hier op de uiteinden meten. We gaan dan eventjes bekijken. Even kijken. Volt, DC en meten maar. We gaan het zien. 21 volt. 21,14 volt. Dus dat is voor elkaar. Het enige dat er nu nog ontbreekt. Dat is deze. De balanceerstekker. Hoe doen we dat? Nou, dat is niet zo heel erg ingewikkeld. Wat doet een balanceerlading of wat doet een balanceerplug? Een balanceerplugje, een balanceerstekker zorgt ervoor dat we elke cel apart een extra beetje stroom kunnen geven tijdens het laadproces. We laden met een bepaalde stroom en met een bepaald voltage. En dan wil de lader eigenlijk weten wat is nou het potentiaalverschil. Wat is nou de spanning tussen deze cel, deze en deze. Nou, om dat te kunnen meten heb je dus aan weerskanten van de cel een aansluiting nodig. Dus wat doet die balanceerkabel, balanceerstekker? De plus gaat hier gewoon naar de plus. De volgende ader van deze stekker gaat op de min van deze cel. Dan hebben we meteen een min voor de volgende cel en dan gaat de plus naar de volgende ader van de balanceerstekker. En zo gaat het steeds verder. Dus we kunnen de balanceerkabel gewoon aansluiten. Hier de plus op deze plus. Dan de volgende ader van de balanceerstekker gaat op de min. Weer de volgende ader gaat hier op de plus. Weer de volgende ader gaat hier op de min. En zo gaat het om en om verder. Tot we uiteindelijk alle cellen een plus en een min aansluiting gegeven hebben. Waardoor de balanceerstekker in de verbinding met de lader elke cel afzonderlijk kan voorzien van een extra beetje stroom, waardoor de cellen uiteindelijk aan het eind van het laadproces precies op de juiste spanning en het juiste amperage geladen zijn. Dat is het hele idee. Dus het is niet heel moeilijk. We beginnen met de plus. We kijken eerst even wat moet de lengte zijn. Ik wil die balanceerstekker het liefst niet zo lang hebben. Anders komt hij tussen de props en dat soort dingen. Dus eigenlijk wil ik hem ongeveer zo kort houden. Dus we beginnen mee. Dan gaan deze plus, die gaan we gewoon afknippen. Hatseflats. Knippertje. Tjak. En dan hebben we hier het uiteinde. Nou, dit is zo dun en zo klein. Dit kun je tussen de wijsvinger en de duimnagel kun je dit oppakken en strippen. Zie je? Dat is wat er gebeurt. Dan heb je het uiteinde. Dat vertin je gewoon weer even. Ja, ik pak even wat dunnere tin. 0,6 mm. Daar heb ik ook nog een klosje van liggen. En dan gaan we het uiteinde van dit draadje even mee vertinnen. Ik weet niet of ik in beeld ben. Ik denk het niet. Zo wel. Ja. Dat gaan we even vertinnen.
Zo, blijf hier. Zo, dat is vertint. Het is echt heel eenvoudig hoor. We pakken een beet. En we solderen hem gewoon hierop. Ook in een kwestie van, als het vloeit, meteen loslaten. Meteen los en klaar. Hij zit. Dat is nummer 1. Nummer 2 gaat nu, dat is de tweede ader van de balanceerstekker. De tweede ader van een balanceerstekker, die gaat nu naar beneden. En die gaat hier op de min van dit pakket. En dan heb je de volgende ader, deze jongen. Die gaat dan weer naar de plus. En dan heb je weer de volgende ader, die gaat naar de min. Nou ja, zo gaat het steeds verder. Ik prepareer het eventjes en we gaan de onderkant van deze cel solderen aan de volgende ader. De tweede ader van een balanceerstekker. De grap is, wat ik nu doe, draadje 2 van een balanceerstekker, die gaat dan naar beneden, naar de min van de lipo, van de cel, sorry. Maar het grappige is, we hebben natuurlijk dat druppeltje hot glue in het midden van het pakket neergelegd. Aan weerskanten van het pakket. Dus als ik dit nu even verhit, dan zit het balanceerdraadje keurig netjes in het midden van de twee cellen. Dus wat ik heel eenvoudig doe, is ik verwarm het eventjes met de brander. Dan verwarm ik dus even de hot glue. En als dat gebeurd is, draadje erop, even aandrukken. En dan wachten we tot het gestold is. Kijk, en dan zie je dat je precies een mooie afwerking hebt, zeg maar. De juiste lengte. Het loopt door de hot glue heen, dus het zit gefixeerd. Aan het eind kunnen we deze gewoon ombuigen. Even een beetje daarin. Aan het eind kunnen we deze ombuigen. En kunnen we hem hierop solderen. En zo ga ik alle cellen af. Dan pakken we weer wat soldeerdraad. En we solderen hem vast aan de onderkant. Zorgen dat het even vloeit. Ja, als het vloeit, laten we het los. Als het gestold is, tangetje eraf en hij zit. En dan gaan we de volgende ader van de balanceerstekker pakken. En die gaat dan weer naar de bovenkant van deze cel. Dus tussen de rode en de eerste zwarte heeft de balanceerkabel de eerste batterij te pakken. Tussen de zwarte, de tweede en de derde zwarte is de volgende cel. En zo gaat het verder. Dan gaan we met het derde kabeltje van de balanceerstekker weer naar de plus van deze. Dat gaan we nu even doen. Ik realiseer me trouwens, terwijl ik de video aan het maken ben, dat ik helemaal geen gebruik maak van het aan het begin van het filmpje vermelde snoer voor de balanceerconnector. Want de balanceerconnector die ik gekozen heb, die heb ik een keer van Banggood gekocht. Hij heeft voldoende draadlengte om het hele pakket te solderen. Dus je kan trouwens ook zien hoe ontzettend dun dat balanceerkabeltje kan zijn. Hè? Het is echt een haartje, zo dun. Er hoeft maar 1 ampère doorheen en dat kan makkelijk. Ik heb hem voorgesoldeerd. Dat is kabeltje nummer 3. Deze soldeer ik hier weer op. Het hoeft maar even te vloeien. En dan zit het vast. Los. Hupsakee. Wachten tot het stolt. En we hebben al 3 draadjes te pakken nu. Het 4e draadje gaan we naar de onderkant van deze cel. Niet te zien zo. Ik verwarm hier weer even de hot glue. Om ervoor te zorgen dat het draadje netjes in een knikje naar beneden zo tussen de beide cellen komt te liggen. Hier gaat hij dan aan de andere kant weer met een klein knikje naar de volgende cel. Dat is de bedoeling. Oké, het hele pakket is klaar. We zijn klaar met solderen. Wat hebben we nu bereikt? We hebben de XT60 connector aan het einde. Die gaat je drone in uiteraard. De plus van die connector gaat naar de eerste cel, naar de plus uiteraard. Dan gaat de min van die cel naar de plus van de tweede cel. Aan de andere kant gaat de min van de tweede cel naar de plus van de derde cel. En dan gaat weer aan de andere kant de min van de derde cel naar de plus van de vierde cel. De min van de vierde cel gaat aan de andere kant weer naar de plus van de vijfde cel. En aan de andere kant gaat aan de min van de vijfde cel naar de plus van de zesde cel. En uiteindelijk gaat op de min van de zesde cel de lange
dikke draad terug naar de XT60 connector. En daarmee hebben we dus de totale spanning opgeteld van alle cellen. Die hebben we op de connector zitten. De balanceerstekker daarvan gaat de rode draad op de plus van de eerste cel. De tweede ader van de balanceerstekker gaat aan de andere kant op de min van de eerste cel. En daarmee ook op de plus van de tweede cel. De min van de tweede cel, daar gaat het derde adertje van de balanceerstekker op. Het vierde adertje gaat aan de andere kant op de min van de derde cel en daarmee ook op de plus van de vierde cel. De min van de vierde cel gaat naar het 1, 2, 3, 4, vijfde adertje van de balanceerstekker. Het zesde adertje van de balanceerstekker gaat dan weer aan de andere kant op de vijfde cel en daarvan de min. Het laatste adertje van de balanceerstekker die gaat hier op de min van het hele pakket. De balanceerstekker en de lader is dus in staat om elke cel apart te meten. Wat is het voltage? Wat is het voltage? Het potentiaalverschil op de cellen. De lader is daarmee met deze connector in staat om elke cel apart van een extra beetje stroom te voorzien. Zodat bij het laadproces de cellen allemaal eindigen op hetzelfde voltage. Dat is uiteindelijk de bedoeling. Nou, als we dat zo gesoldeerd hebben, dan kunnen we dat een beetje af gaan werken. Ik vind het altijd wel netjes als de adertjes een beetje netjes zo op een rijtje uit het pakket komen. Dus ik ga hier een klein hittebestendig tapeje omheen doen zometeen. En dat doe ik bij de volgende cellen ook. Ja, dan ziet het er een beetje netjes uit. Nou, de laatste stap is dan om daar krimpkous omheen te gaan maken. Zodat het een echt cellenpakket wordt. Dan hebben we dus op deze manier een 6 cellen lithium-ion 5 ampère, 5000 milliampère pakket gemaakt. Je ziet, ik kan hem gewoon keurig in mijn hand houden vanwege de hot glue die erop zit. Het is eigenlijk al een pakket zo. We gaan hem afwerken. Ik heb hittebestendige tape, dat ziet er zo uit. Misschien ken je het wel. Als je ooit een lipo hebt opengemaakt, dan zie je dit spul zitten. Dat is hittebestendige tape. Het is ontzettend handig, want het kan tegen hitte. Dat is uiteindelijk het hele idee, maar het isoleert ook erg goed. Dus ik ga het beginnetje hiervan even opzoeken en we gaan de adertjes daarmee fixeren, zodanig dat ze netjes naast elkaar liggen. Daar ga ik even mee aan de gang. Oké, we hebben het hele pakket ingetaped. Aan weerskanten zie je dat, ik heb eigenlijk gewoon overal hittebestendige tape op gedrapeerd. Hoeft niet per se, maar goed, ik vind dat het wordt een mooi één geheel wordt het dan. Het zit allemaal mooi stijf tegen elkaar aan. Het leuke van die tape is dat het ook niet rekt, zeg maar. Er zit gewoon 0% rek in. Als je dat er goed strak omheen wikkelt, dan heb je een mooi compact en stevig pakket. Nou, dit is klaar. Wat ik nou meestal nog even doe aan het einde van de rit is meten of de voltages kloppen op de balanceerstekker. Dat is het eerste wat ik nu even ga doen. Voordat ik er krimpkous omheen doe, pak ik de multimeter er weer even bij. Dan gaan we meten. Even kijken hoor, dat ik het beste kan doen. Ik denk zo is alles wel ongeveer in beeld denk ik. Even kijken hoor. Ja, zoiets hè. Zetten we hem even aan. Is het te zien zo? Ja, zo is het wel te zien. Dan gaan we meten of de voltages die we meten op de balanceerstekker overeenkomen met de cellen. Moet ik er niet met mijn vingers voor gaan zitten natuurlijk. Je prikt deze in de plus. Dan moet ik hier als het goed is de eerste cel meten. Eén kabeltje verderop moet ik dan zo'n beetje, wat zal het zijn? 3,2 volt meten. En we meten 3,5 volt. Als we er eentje naar rechts gaan, de volgende, dan moeten we pak een beet 7 volt meten. Dat zijn 2 cellen. Nou, dat klopt wel aardig. Weer eentje verder naar rechts zullen we op 10,5 uitkomen. Nou, kijk eens aan. Dan gaan we er weer eentje naar rechts. Dan zullen we, kijk eens, 14 volt. Weer eentje verder naar rechts. Dan komt er weer 3,5 volt bij. 17,5. En uiteindelijk zitten we helemaal aan het eind bij de 6e cel op een spanning van, nou kom jongen, op een spanning van 21,1 volt. Wat het balanceerproces nou doet is dus zeg maar,
van 1, ja, het is zo lastig om dit in beeld te krijgen, jongens. Van verbinding 1 naar verbinding 2 meet hij de eerste cel, 3,5 volt. Dan kan je eentje naar rechts, cel 2 pakken, 3,5 volt. En dan kan je weer eentje verder naar rechts, de volgende cel pakken, 3,518. En zo gaat het verder. Weer eentje verder naar rechts, pak je dan 3,521. Weer eentje verder naar rechts, dat is de ene laatste cel, 3,504. Hier meet ik de laatste cel, 3,517 volt. Op die manier is dus de lader in staat om elke cel apart van een stroompje te voorzien. Het leuke wat we nu nog even kunnen doen, dat is de LiPo-checker erop aansluiten. Dan kunnen we alle cellen afzonderlijk zien. Die kunnen we gaan aansluiten op de balanceerstekker. Even kijken, de min moet aan de andere kant. Dus hier moet er als het goed is zo op. Hopsakee. Kijk, ik stel hem eerst even in op lithium-ion. En dan gaan we kijken hoe het met de cellen gesteld is. Nou ja, dit zijn alle 6 de cellen. 3,515, 3,503. Je ziet dat er een klein beetje verschil in zit. Nou ja, daar zorgt straks de lader wel voor dat de cellen allemaal exact het juiste voltage gaan krijgen. Dit werkt uitstekend. Je kan ook nog even zien, deze eruit haal. En dan de XT60 connector hierin prik. Dat de totale spanning 21,29 volt is. Met andere woorden, ja, het werkt perfect. We kunnen dit pakket zijn eerste lading gaan geven op de lader. En dat gaan we meteen even doen ook. Oké, het volgende wat we gaan doen, dat is we kunnen hem gaan laden. We geven hem zijn eerste laadcycle. Wat ik doe is, ik ga beginnen met laden. En daarna ga ik het hele pakket tot pak een beetje 2,9 volt ontladen. Om daarna weer helemaal op te laden. Dan weet ik ongeveer wat de capaciteit is. Dus we beginnen met laden. Even kijken hoor, de min moet aan deze kant. Het moet daar zo in passen als het goed is. Even kijken, altijd een beetje een gepiel hoor dit. Kijk, daar zit hij. Je ziet meteen alle, ik weet niet of het zichtbaar is op de film hoor, maar je ziet alle celvoltages, 3,52, 3,51, allemaal prima. Dan sluiten we de main leads aan. Hupsakee, die gaat hierop. Zo. En we geven hem een volledige laadcyclus. Even ingedrukt houden. Hij staat al op lithium-ion, 6 cellen. De laadstroom kan in dit geval makkelijk 5 ampère zijn, want de cellen zijn 5 ampère. Dus dat gaan we meteen even regelen. 5 ampère. Dat wordt de laadstroom. Core voltage laat ik op 4,15 staan. Je kunt ze tot 4,2 volt laden, lithium-ion, maar dat is niet echt goed voor de, ja, hoe zeg je dat, voor het uithoudingsvermogen van de cellen. 4,15 dat is een betere richtvoltage. Nou, hiermee kunnen we gaan laden. Hupsakee. Je ziet hier de interne weerstand, 32, 30, 31, 32. Nou, het is allemaal gewoon helemaal oké. Oké, het pakket is een beetje klaar met laden. Alle cellen zitten zo'n beetje op 4,15 volt, zoals je hier kunt zien. En er is nu 2820 milliampère is erin gegaan. En dat is natuurlijk de stroom die erin gegaan is ten opzichte van de... Hij is net klaar, je ziet het. Ja, goed. Het betekent dus dat vanuit de fabriek komen de cellen geladen op 3,5 volt, 3,6 volt een beetje. Vanaf die toestand laden tot 4,15 betekent dat er dus ruim 2,5 ampère ingegaan is. Nu ga ik het hele pakket ontladen tot 0 eigenlijk, of tot 2,9 volt, 2,8 volt, totdat het pakket echt leeg is. Ontladen en dan weten we dus hoeveel capaciteit je eruit kunt halen. En daarna ga ik hem laden en dan kun je zien hoeveel capaciteit erin gaat, hoeveel stroom erin gaat. Dat is interessant. Als dat zo'n beetje 4,5 ampère is, nou, dan ben ik al wel vrij gelukkig eigenlijk. Dus we gaan het zien. Oké. Inmiddels heb ik het pakket aangesloten op de iCharger
4010 Duo. Nou, die kan het gelukkig wel. Dus we stellen hier gewoon in discharge. En dan zeggen we hier 2,9 veld, 2,9 volt per cel. En dan zeg ik start. Dan gaat hij ontladen. Het pakket is helemaal vol. We gaan hem nu ontladen. Tot hij op 2,9 volt is. Dus behoorlijk leeg, zeg maar. De stroom die we dan zien, dat is ongeveer wel de capaciteit die het pakket kan leveren. Goed, we laten dit proces even gaan. Oké, het pakket is nu volledig ontladen. De spanning staat hier op 3,1 volt. Hij is echt tot 2,95 volt ontladen. En we gaan hem nu tot 100%, 4,15 volt laden. En dan kunnen we precies weten wat de capaciteit is. Oké, hij staat op charge. Hij staat op lithium-ion. Het is bijna niet te lezen. Ik zet de verlichting even uit. Even zien hoor. Ik denk dat het zo wel te zien is. Hij staat op charge. Lithium-ion. 6 cellen. 5 ampère laadstroom. En het eindvoltage is 4,15 volt. Nou, dat is prima. Dan zeg ik start. En daar gaan we. Aan het eind van het traject zullen we zien hoeveel erin gegaan is. Oké, nou de laadcyclus is klaar en we kunnen zien dat er 3568 mA ingegaan is. Dat vind ik eigenlijk een beetje teleurstellend. Hij zou 5 ampère moeten kunnen redden. Ik had 4,5 ampère wel verwacht. Maar goed, meestal met een paar laadcycli, hebben ze de maximale capaciteit bereikt. Dus we gaan dit gewoon 10 keer herhalen. En dan kijken of we op de 4,5 ampère kunnen uitkomen. Inmiddels zijn we een paar dagen verder. Het LiPo-pakket is helemaal klaar. Ik heb er krimkous omheen gemaakt, zodat het pakket echt een pakket geworden is met een goede beschermlaag. En het eindresultaat ziet er zo uit. Balanceerstekker er hieruit. Het is een kort kabeltje. Vind ik prettig. Dat kan daar niet tussen je props komen. Dus dit is het eindresultaat. Het is best wel compact als je het vergelijkt met andere typen. Dit is dus 4 ampère. Ik zei in het filmpje steeds 5 ampère, maar het is 4000 milliampère. En we hebben het kunnen laden tot pak een beet 3600 milliampère. En dat is eigenlijk best wel goed. Fabrikanten die geven op dat er 4000 milliampère in hun pakket gaat. En dat is in theorie ook wel waar. Maar dan zou je hem helemaal tot 0 moeten ontladen. Of 2,5 volt zeg maar. En dan zou je hem moeten opladen tot 4,2 volt. Dan zou je er theoretisch 4 ampère in kunnen laden. Maar dat is niet goed voor je pakket. Dus kun je beter niet doen. Meestal zorg je ervoor dat je bij lithium-ion zo bij 2,9 volt per cel stopt met vliegen. Dan ga je laden tot 4,15 volt. Niet 4,2 maar 4,15 volt. Nou, dan gaat er toch 3600 milliampère in. En dan ben je best wel lief voor je pakket. Dan gaat hij waarschijnlijk lang mee. Nou, dat is mooi. De volgende stap die we nu eigenlijk zouden moeten gaan doen is vliegen. En kijken hoe lang we kunnen vliegen met dit pakket. En even ter vergelijk. Ik zal nog even de lithium-ion 3000 erbij pakken. Dat zijn de hele bekende 18500. Zeg ik het goed uit mijn hoofd? Ja, de 18650 zijn het. Dat zijn deze pakketten. Die zijn heel bekend eigenlijk. Heel veel mensen vliegen hier ook mee. Je kan zien dat dit pakket ietsje groter is. Uiteraard, het is iets groter. Ik leg het even op elkaar, kan je het zien zo. Kijk, zie je, het zijn echt wel dikkere cellen. Het zijn iets grotere cellen. Het is ook wat zwaarder. Maar niet heel veel zwaarder. Kijk, en dit is 3 ampère. Dit is, wat zeiden we? Nou ja, hier gaat dus eigenlijk maar 2500 in. Hè? 2500 milliampère. Terwijl in deze 3600 milliampère gaat. Dus we winnen best wel veel met iets meer gewicht. Dan nog even de lithium polymeer erbij. Ik leg deze jongen er even weg. Dit is het pakket wat we zojuist in het filmpje gemaakt hebben. En dit is de lithium polymeer ter vergelijking. Het is natuurlijk niet zo hoog, maar het is wel weer een stuk dikker. Ja, het is een andere vorm. Het is een ander formaat. Kijk, en vooral bij een 7-inch drone heb je best wel een breed frame meestal in het midden. Ja, en daar past zo'n pakket past daar prima op. Deze kunnen er uiteraard ook op, is geen probleem. Sterker nog, je zou er zelfs 2 parallel kunnen vliegen. Dan heb je 2 keer 1800 is 3600 milliampère. Maar goed, dat hebben we met deze dus ook al. 3600 milliampère. Terwijl dit pakket niet zo zwaar is als 2 van deze. Dus het is best interessant allemaal.
Nou, de volgende stap is vliegen. En dat volgt in een volgend filmpje. Ik hoop dat jullie hier iets aan gehad hebben, dat het leerzaam was of dat je er nou ja, goed iets van opgestoken hebt. Mocht je nou zelf gaan solderen en gaan solderen aan lithium-ioncellen, kijk goed uit. Het is gevaarlijk. Als je kortsluiting maakt, dan is het meteen vuur en rook en giftige dampen. En ik heb het gezien, kortsluiting maken met zo'n cel. Ik bedoel, het is mij overkomen, laat ik eerlijk zijn. Ja, je schrikt. Het is echt ontzettend veel energie dat in korte tijd vrijkomt. Je hebt meteen een vlam, vuur, paniek. Dus mijn advies is, als je eraan gaat solderen, doe dat in een omgeving waarbij je een deur kan openzwaaien. En als er iets fout gaat, dat je het pakket zo naar buiten kan slingeren, zodat niet je schuurtje afbrandt. Ik zou zeggen, stay safe, doe het voorzichtig en tot de volgende keer.